luisteren. Hier. Nou ja, ik heb een, ik heb boven dat gedicht een motto geplaatst. Slauwerhof schreef namelijk tegen het einde van zijn leven in een brief aan de nu volkomen vergeten dichteres Jo Landheer: ik wou dat ik nooit een gedicht had gezien. Je zult maar 16 zijn en lelijk, zoals jij. Maar je wilt dichter worden. Welk de woorden van Rimbaud en Baudelaire en slurpt je moeders onder vijandig licht. En s'avonds op je kamer zit je hardnekkig je verwekker stuk te schrijven. Je dicht en heerst in het geniep over het leven. Een spotziek joch met een duivel tussen zijn dijen dat ooit de mooiste meisjes zal beleven. Ja, en je hand, die nu zo fel papier bekrast, had op een dag een vlammend boekwerk vast. De naam in druk, de schoonheid van een vrouw, het komt, het komt. Gretig ben je. Het komt, het komt. Je bent een dichter nu en haast elk meisje trapt erin. Gretig ben je, slordig met geluk. Je leeft, leeft niet, schuilt steeds verscheurd in een gedicht en haalt pas adem als je gure schoonheid ziet. En nu, haast 36, ziek en mensenschuw, door poëzie van alles om je heen vervreemd. Nu kijk je naar je hand en spuug je op je pen. Is het walging, onmacht, zelfhaat misschien, had je maar nooit een gedicht gezien.